Bij de orthodontistenpraktijk van Christo Boksem op het Jerveen hebben ze het smoordrok. Beugels zien alle soorten en maten lezen kleer voor de patiënten. Je hebt hier een tand. Ja. Die komt niet netjes door. En die kun je ook niet goed schoonhouden, denk ik. Nee. En boven is eigenlijk hetzelfde met die hoektanden hier. Die breken ook een beetje buiten je tand door. Van verzekerden bij de Friesland verhoort de vergoeding. De beugel zit net meer in het onvullende extra pakket, maar in de volle duurdere optimaal verzekering. Ik denk dat er heel veel mensen zijn met hardwerkende Friese gezinnen met 2, 3 kinderen die met dit beleid van de Friesland niet meer kunnen opbrengen om beugelbehandelingen te laten ondergaan. Een beugel kost dik €2000 en dat kunnen een soort gezin met meerdere band die het zo'n helpstuk nodig hebben net betalen. En even boksen mij net zo wezen dat band daarom maar geen beugel nemen. Het heeft echt nut. Tanden en kiezen die niet in aanleg aanwezig zijn, die in de kaak blijven hangen, hele grote overbeten, dat is allemaal niet voor de grap. En ik denk als die gedachte ingezet wordt, dat we 30 jaar teruggaan in de tijd. Ja, die gedachte, wat bedoel je ermee? Dat we het normaal vinden om met scheve tanden, slecht kunnen kauwen, gaten in het gebit rond kunnen blijven lopen. De Frieske orthodontisten binnen Lilk op de Friesland. Ze gaan ervan uit dat orenverzekerders net beknibbelen zullen op de vergoeding voor beugels. Ik mag geen advies geven over bij welke verzekeraar je wel of niet moet gaan. Maar als ik kinderen zou hebben aan het eind van de lagere school, dan zou ik wel weten bij wie je volgend jaar niet meer verzekerd moet zijn. Kun je voor een afspraak maken, zie ik je over 6 weken weer. Oké. Succes. Doeg. Dankjewel.